Het Wetterskip Friesland leidt zonnepanelen op de rioolwaterzuivering van onder Oren Dokkum. En dat doen ze met een bepaald doel. Als Wetterskip hebben we een duurzaamheidsdoelstelling. We willen graag in 2020 40% van onze eigen gebruikte energie op een duurzame manier opwekken. En daar gaan deze zonnepanelen voor 17% aan bijdragen. Vervolgens willen we de stap maken om in 2025 100% duurzame energie op te wekken. Er zit een reden achter waarom de zonnepanelen op de rioolwaterzuivering beplaatst. De rioolwaterzuiveringen zijn eigenlijk de grote energieslurpers van het waterschap. Dus we plaatsen liefst de zonnepanelen zo dicht mogelijk bij de bron die het nodig heeft, zeg maar. Dus we kunnen nu rechtstreeks de stroom van de zonnepanelen leveren aan de zuivering. En alles wat over is, dat gaat via het net naar bijvoorbeeld de mini-gemalen en de gemalen. Nou, we gaan in ieder geval energie besparen op deze manier. Dat is natuurlijk niet de hoofddoelstelling, want dat is echt een bijdrage leveren aan ons milieu. Maar een mooi bijkomstig effect is natuurlijk dat we energie gaan besparen. En uiteindelijk zal dat ook een positief effect hebben op onze financiën. Wetterskip Friesland plaatst de zonnepanelen ook in Oren plakken. We plaatsen panelen op 13 zuiveringen. In totaal gaan we zo'n 35.000 panelen plaatsen en gaan we ongeveer 9 miljoen kilowattuur per jaar opwekken. Hier in Dokkum plaatsen we ongeveer 1048 panelen. Ze zijn nu bezig en de werkzaamheden zijn medio juni afgerond. En dan kunnen we alle zon die erop valt op gaan vangen.